onder de armen steken, is dat er wel? Dat grappig is het. Tot dat wij moeten. Wij gaan niet. Ja, Maarten. Wil jij Ja, ook wij gaan proberen, niet. typjes, man? Zeg. Nou, ik weet het. Dan heb je een box wel toe worden. Niet meer. Dus kijk nu hè, met zo ik 1, 2, ja! 1 stap, ja! Je moet de benen toe houden, die lopen al met hun benen open. Dat zijn hier nogal stukkeleden net. Het zijn zwakke pappers. Schat, laten wij je niet kennen. Het gaat op YouTube, hè. Zie je niet op een microfoon, hè. Ja, dat is even zoeken en hier is een staan. Dat kan met die een blok, dat gaat echt simpel. Ja, ik moet dat zoeken. Ik ben geen mietje, boem! YouTube. Voilà, zeg. Hij is vertrokken, hè? De champion is vertrokken, hè? Ja. Die een t-shirt, hè? Ja, vol verloren daar. Allee.